Ja, Pieter-Jan Posma. Eigenlijk waren het zielen in Nederland. Ja. Medemblik. Fantastische serie. Zo'n keer en één. En dan komt er nog één medal race. En hoe is dat dan? Ja, vandaag dus. En er zitten 6 mensen in die medal race. En die medal race, iedereen krijgt de punten van de plek. Dus de een heeft 1 punt, de tweede heeft 2 punten, de derde heeft 3 punten enzovoort. En dan is het degene die in de medal race, die laatste 6 dus in die 20 minuten wedstrijd, hoe je eindigt, dat op elkaar geteld, dat is de score. En als je dan op gelijke punten komt, dan wint degene die de beste heeft in gevaar in de medal race. Ja, het is een bijzonder format wat is ontstaan om het duidelijker te maken voor de mensen, voor de spectators, de toeschouwers. En we zijn eigenlijk in elke World Cup of Eurosaf zijn we nu aan het kijken wat het beste format is. En het onderscheidt zich van andere, ja, dat klopt. Ja, normaal Sion is echt een consistency sport. Dus het gaat echt door wie het gemiddeld eigenlijk het beste doet. Er winnen altijd volle races. En zij vonden het nodig om te veroriënteren, te experimenteren, wat ecologisch is. Maar dit is wel een beetje een bijzonder format. Dus we gaan nu, op dit evenement hebben we 12 races die in. En die 12 races telt als in je race. En dan hebben we nog in die in en die telt ook als in je race. Dus eigenlijk telde 12 wedstrijden als 50% mooi. En dan heb ik er in wel bizarre uitslagen komen. Dus hopelijk wordt het goed evalueerd en werd teruggedraaid naar het oude format. In ieder geval, dan was je het vierde. Ja. Maar die concurrent eindigt hoger en je komen beide op 5 punten. Ja. En toch best wel leuk. Zij is het. Ik heb van een soort zielstocht ik wel wat puntjes van kritiek gehad. Want het is nou net meer zo als je heel goed zielst, 12 races lang, dat je dan wist bent van het podium. Nee, dat klopt. Ik denk dat er door degenen die daarover gaan goed gekeken moet gaan worden naar wat het beste format is voor de toekomst. En dat is wel een voorwaarde voor richting de Spelen om iets goeds neer te zetten. Nee, ja, op dit moment is het eigenlijk een heel erg gelukssport wat ze creëren. En zeker Marcion, hij is vol verschillende variabelen. Het is een beetje vergelijkbaar met golf, dat iedereen 1 keer mag slaan en dan degene die het dichtbij leidt had woen. Dus dat is natuurlijk een beetje een bizarre situatie. Dus hopelijk hoeven we net meer lang met dit format te racen. Is dit nou een systeem van de toekomst waar we blij mee wezen moeten? Of maar weer omwennen? Of hoe? Ik denk het net. Ik denk niet dat we het nog een keer zien. Eigenlijk hebben we op de laatste dag heel veel plekken verloren. Bij de Nederlanders inderdaad Dorian, Lilian, De Geus, Pieter-Jan. Door het systeem. Want ik geloof dat Dorian uit de voorrondes iets van 35 punten voor had. Pieter-Jan had er 18 voor, geloof ik. Lilian die had er een aantal voor. Ja, dat is de consequentie van dit systeem. Ik denk dat dit de ene keer is en niet weer, maar we zullen kijken.